Welkom allemaal bij de nieuwe tutorial om een backup te maken. Vandaag leer ik jullie om een cloud backup te maken en ik zal dit stap voor stap uitleggen. Het eerste wat je moet doen is het internet openen. Dan ga je naar de website van OneDrive. Dit is www.onedrive.com. Zoals je ziet ben ik al ingelogd. Dan kun je bij de bestanden een nieuwe map maken. Van boven staat dit, links van boven, bij nieuw, map. En dan kunt u uw naam hier invoeren. Dit is makkelijker om uw bestanden terug te vinden. Vervolgens open je het mapje door twee keer op te klikken. Dan zijn er verschillende manieren om bestanden te uploaden. Je kunt bijvoorbeeld je bestanden er naartoe slepen, zoals ik dit hier laat zien. Je krijgt rechtsbovenin het aantal bestanden dat worden geüpload te zien. Een andere manier is om op uploaden te klikken. Dus je gaat terug naar www.onedrive.com en dan klik je op je bestand, op je mapje. Dan klik je op uploaden dat links bovenaan staat. Dan kunt u kiezen tussen map of bestand. Momenteel ga ik een map uploaden, dus klik ik op map. Je klikt één van je mappen aan die je wil uploaden en klik dan op OK. Zorg ervoor dat deze map wel geselecteerd is. Dit doe je om er één keer op te klikken. Nu heb ik alleen OneDrive laten zien, maar er zijn nog veel meer websites waar je een cloud backup kunt maken, zoals Dropbox, Google Drive en nog veel meer. Hier laat ik hetzelfde principe zien op Dropbox. Het uploaden is vaak hetzelfde, het of drag and drop systeem, dus het slepen van je bestanden naar de website, of gewoon het op uploaden klikken. Zoals u hier ziet, doe ik hier een bestandje uploaden op de website Dropbox. Een cloud backup is niet altijd gratis. Zo heb je bij OneDrive 5 GB gratis. Het kost 2 euro per maand voor een 50 GB pakket en er zijn nog meer opties. Bij Google Drive krijg je 15 GB gratis. Dit is meer dan OneDrive. Maar je kan altijd meer gigabyte bijkopen. Voor 100 euro krijg je 100 GB bij Google Drive. En bij Dropbox krijg je voor 15 euro onbeperkt gigabyte per maand. Hopelijk hebben jullie er wat van bijgeleerd en tot de volgende keer.